T6 Texan, het gevorderd lesvliegtuig dat geproduceerd werd door het Amerikaanse bedrijf Aviation. Het is een toestel dat vooral werd gebruikt door de opleiding van piloten en vandaar ook dat het wel gelukkig wordt de pilot maker, omdat het eind jaren 30 geen uitzending op de vijf. In meerdere landen zijn er wel wat 50 soorten van de werktuigen. Meestal ook Stijn ook voorgesteld werd gebouwd door Noord-Amerika in 1947. Het werd later uitgeleend als een van de 100 toestellen die werden uitgeleend aan de Canadese luchtmacht. One of the notable features about this is how versatile it is. It can be configured for different purposes. And of course, it would be configured to read the World War IV for military purposes. He only has to move senior officers. You know, Chris is a senior officer myself, I gotta tell you, I've never had it like this. We're gonna have to look at that later. Wel, dat is ook de bijnaam van de zin, het is een 12A Electra. En die Electra komt eigenlijk door het feit dat het wel het eerste toestel is waar wel veel operaties of veel activiteiten elektrisch gebeuren. Zoals het uitlaten van het landingsgestel, het intrekken van het landingsgestel, ook de flaps, het landingsrichten en de voertuig elektrisch aangereden. Wat natuurlijk niet was. En dan was het heel speciaal eigenschappen en heel veel. Doing a dance and showing off this agility, we've got the DC-120 Calliope Hummingbird helicopter. Sanicole is happy to present an excellent example of French-Belgian cooperation during the air show. Here we've got this 120 from the French Army base at Danish.
niet de mogelijke uitvallen, dat de hoogte zo'n niveau op deze, dat is nog een beetje, zodat de dalen, de grote dalen uitgevoerd worden, dankzij het blokkeren van de hoofdmotor. Natuurlijk, de landen van niet meer contact zijn, dat is allemaal, maar Kijkt u naar rechts, naar het westen, daar komen ze al aan, de Victors. Het is een feesteditie, dames en heren, want de Victors bestaan dit jaar 20 jaar. 20 jaar geleden is dat avontuur begonnen van, ja, laten we zeggen, op het vliegveld van Ursel, waar een paar van de huidige piloten elkaar vonden in de buurt van Ursel, van het vliegveld. En zij willen dus wat dichter bij elkaar gaan vliegen, wat formatievliegen. En sindsdien is dat uitgegroeid tot een volwaardige display met vier Pipers PA 28 vliegtuigen. Ze gaan nu onze richting uitkomen voor hun eerste paas. Ik kan u verzekeren, dames en heren, ik ben zelf amateur vliegen, motorvliegen, en ik kan u verzekeren, het is een hele push om met die eigenlijk wat, ja, in verhouding voor formatievliegen, wat underpowered Pipers, om dat formatie te vliegen. Die kunnen natuurlijk niet zoals de jets die geweldige snelheden halen om niet om terug bij elkaar te komen. Dus het is op zich al geen sinecure om met dat soort van toestellen formatie te vliegen. Voilà. Ze komen nu voor hun eerste passage en ze komen van de box formation gaan ze over naar een diamond formatie. Ze zijn hier op de gast sinds 2007
En ze zijn eigenlijk al die jaren, ik heb het van het niet mogen meemaken, alleen maar begroet. Misschien even vertellen wie de vier piloten zijn. De leader is Emmanuel de Kranen, voormalige luchtmachtofficier, die momenteel aan de slag is als freelance piloot, dus rond de 1100 piloot. En de kruissnelheid is ongeveer 100 knopen, maar tegen 180 km/h, terwijl de maximale snelheid tot ruim 280 km/h kan bedragen. Als je zo'n Viper voltankt, dan kan je dan ongeveer 1000 km verder vliegen. Dus voor de volgende passage. Hier zit het mooi, dames en heren, dat ze uiteindelijk zich gebruik maken van de kleine dimensie, want dat ze eigenlijk een snelheid hebben gebruiken als een doorstruk op een draaier. Dus gewoon maar nu door de leider die een heel grote wijde bocht maakt, zodat de anderen bij wijze van spreken op de bocht kunnen afsnijden om zo snel mogelijk terug bij de informatie te geraken. Ja, dat is nu eenmaal een van de punten kunst om dat zo snel mogelijk te doen. Dus om zo snel mogelijk te worden, informatie te kunnen bevoegen, maar niet voor ze terug aan. We hebben gewoon dat lukt. Ja, ik kan het alleen maar beamen. Ik zeg het ongelooflijk ook wat die mannen van die 20 jaar, wat die dingen geëvolueerd zijn, is echt niet evident met zeg maar zo'n soort van sportvliegtuig formatie te vliegen. Maar perfectie en precisie is uiteraard het motto van de Victors. En in demonstraties is het ook bijzonder dat de bewegingen die zich, laten we zeggen, op korte afstand toch van het publiek afspelen en ook de formatiewissels van mij te volgen zijn. En mensen die ik er wel eerder aan het werk hebben gezien, die zullen nog ongetwijfeld ook een heel sterk verschil merken ten opzichte van, laten we zeggen, 5 of 10 jaar geleden. En dat wordt dan eigenlijk even van, je krijgt er nog eens gratis een tricolore bij. En misschien ook wel eens zijn om eens mee te luisteren met de leader van de Kraan, hoe dat hij zijn troepen dirigeert. Ik vraag me altijd af hoe je er eigenlijk aan begint. Krigsformatie vliegen, hoe begin je eraan? Ook ik heb het goed maar geleerd en we zitten in de opleiding, dus het maakt heel uit van de opleiding groter. Ladies and gentlemen, this is exciting. Flown by Fouga. In the name she's got 37,000 flying hours in this Dat zit hier met je op. 3,7 plus flying hours in the edit tonight. Don't Met de
This can perform anti-submarine. Silver 2 is Commandant Edward Snow from Screen, KTB. He joined the Air Corps in 2005, as a 235 and a River Defender for many years. And he now also flies the new Airbus 295 Marathon Control. Silver 3 Captain Dan McKellen from Innis, County Kildare. He joined the Air Corps in 2017. After training on the PC-9, he briefly flew the Pilatus PC-12 before returning to the flying training school in 2022. PC-9N is fitted with the popular Pratt & Whitney PT6A62 turboprop engine, giving an impressive 1,150 shaft horsepower at max power. Allows us to reach max speeds of 320 knots. We can pull up to a maximum of plus 7G down to a minimum of minus 3.5G. It's got a range of about 860 nautical miles, and this can be almost doubled with the addition of our underwing fuel tanks. As I said before, used in an air-to-ground tackle, and this will be one of the stores for rockets and machine guns. It can have 14 Poland clean air rockets and 5 variants of typically ammunition. Met de Flying Dragons. Spitfire cars it up. I want to let you know that the Flying Dragons are going to be on ground at 11:50. So if you're interested in meeting the guys from the Boeing who were in the paragliders, we've got 15 minutes to make our way over to coast number 4. There's a white tent. Flying Dragons are going to be in there in about 15 minutes, and in an hour, 12:15.
down in post number 9. Not to be Swiss will be there. That jet team head down. Kijk of terug bij onze Spitfire. De eerste prototype vooral in maart 1936 en het toestel operationele in augustus 38. Helaas, kort na de ontwerp is onze Mitchell overleden en hij heeft nooit het grote succes van zijn toestel live mogen kennen. In ieder geval, het is een toestel dat in meerdere versies hebben we altijd een groot aantal is gebouwd en dan ook in meerdere versies. Want natuurlijk, het verschil tussen de 1936 en de ervaring in de openmerking van oorlog, maar vooral tijdens de Tweede Wereldoorlog hebben we geleid op het toestel. Oké, ik ging even op grafische open. Kijk, spreek op die autograafsessies, dus CDS-sessies, op 11:15 hier in de Sanicole tent. En ook op 11:15, de patrouille Swiss, aan paal 9, dus helemaal de uiterste, aan de linkse kant, de uiterste linkse zijde, op 11:15 een CDS-sessie met de patrouille Swiss. Dus die is geïnteresseerd dat ook een beetje. Maar ze hebben altijd onze aandacht hier graag op. Meervoudig wereldkampioen luchtvaartpassie, komende van Frankrijk, Aude Lemordant, op naar Hechtel-Eksel. A passionate advocate for women in aviation, inspiring young women everywhere throughout her logical career. She has set new standards of excellence to inspire the next generation of aviators, which we can see right now, right above Jaeghere. Aude Lemordant is a renowned French aerobatics pilot and commercial airline captain with Air France. Celebrated for her exceptional skills and dedication to aviation. She pursued aviation since she was a young pilot at the age of 18. Tijdens de onlusten in ons Belgisch Stockholm destijds werden 12 aanvangers op de basiscabine verwarmd met 4 mitrailleurs, glazen voor 6 raketten en 2 aanhangingspunten voor General Purpose, dus algemene bommen van 50 kilogram. En deze werden dan verdeeld in 3 stunflights. De VAF, de Flight Feu, werden ze genoemd. En ze werden gestationeerd op Giegelijk, Kino en Kito. En ze hebben dan binnen enkele operationele opdrachten uitgevoerd voor Belgisch Kom. De Nederlanders zijn speciale operaties geweest, dus Jaeghere die zijn collega eerst heeft gered, die had een probleem, die was geland, werd bedreigd, dus dit is de zaal voor net 60 was al in de derde van de 16, dus maar 6 dagen aan. You jet pilots are all fake. We zien dat hij er al aan gedaan en de jongen. Go ahead, ask me how many times I fired a sheep.
mijzelf. De navigator aan de snelheid op te maken. Dan hebben we de stuurboord en de bakboordschutters, zoals aan links en de rechterzijde is ook een schutterspositie. Dan hebben we de buikschutter, iemand ligt onderaan in het toestel, uiteindelijk de onderkant van het circuit te beschermen. En dan ligt we achteraan de staartschutter. Vandaar ook de naam Vlieging Fog, Flag Fortress, omdat dit toestel in grote aantallen werd neergezet tijdens de Tweede Wereldoorlog. Wel, dit toestel zelf werd in 1945 gebouwd en is dus gezien 1945 niet meer ingezet in operationele dienst. Misschien gelukkig, want dat heeft het ook niet te veel geleden. Werd dan gebruikt eerst voor de opleiding in de Amerikaanse luchtmacht. Heeft ook in de Franse gevlogen voor als voerend. Het is een geografisch instituut voor cartografie. En uiteindelijk is het toestel overgenomen en gekocht door een zekere Ted White. This is the last remaining airworthy B-17 in Europe. So you are very fortunate to be seeing it here at Sanicole. En dat is de laatste of de enige B-17 op luchtvaart hier in Europa. Natuurlijk van Amerika zijn ook gevaar, dus de enige. En die komt terug dus de Ted White, die het toestel heeft aangekocht, heeft het ook de naam Sally D gegeven. Een van zijn echtgenoten, Ellie Sanicole. Maar Ted White was natuurlijk zeer actief in de luchtvaart. We hadden dan ook ATC-6 Texan, zo'n haarwacht die we net gezien hebben. En hij had dan deel aan airraces met dit toestel. Helaas is hij hier met zijn kopioot neergestort en is hij helaas op het leven gekomen. En is zijn echtgenote gezegd van ik moet dit toestel in de lucht houden en zich dan een vrijwilligersorganisatie opgestart om deze mooie B-17 luchtvaart te houden. En kijk goed op de rechtse motor, dus rechts in de binnenmotor, de lijnmotor wil zeggen. De motorkant is altijd in de kleur van de uitlaat of de inlaat van de D6, dat ter ere van haar echtgenoot die helaas in 1938, in 1982 op het leven is gekomen. And because it didn't see any actual war service, it was sent to National for some modifications, and they consequently ended up using it in a lot of movies. The Spell, Black Book, Noah's Ark. In oktober 1943 gedaan de zwarte dobbeldag. Om dat er weer doen. Ja, je moet zo werken, want anders gaat het heel zo. En je ziet dan weer de F-16 met de neus hoog en dat is gewoon omdat er al een lage snelheid is. En dat is ja, meer ja, een grotere aanvalshoek. Dat is een beetje een raar beeld, maar toch een prachtige positie die we hier gezien hebben. En dat brengt wel wat op de volgende doorvlucht al snel op. Straks is het allemaal deze piloot die zijn solo-demonstratie gaat geven. Wel, hij weet niet veel, hij zegt, ik ben Captain Theo, hij vliegt met een Boeing 15 en een F-16, net dezelfde als F-16 van de Belgische luchtmacht. En na de tweede doorvlucht gaat hij onmiddellijk in zijn solo-demonstratie van F-16, waar wij natuurlijk weinig gelegenheid gaan hebben om iets te zeggen. Ik zou zeggen, na de doorvlucht geniet gewoon van het luchtgevecht van Captain Theo met Sanicole Airfield. That beautiful moment was brought to you by the Royal Danish Air Force. Captain Theo is one of Denmark's most experienced F-16 pilots, having flown more than 20 years of operational experience. And Ellie Sanicole is up here telling us they just love flying together because of the experience that they've got. So here they come from the ride. Get your cameras ready. We gaan ook in de bovenland van de B-17 is lid van de Koninklijke Sanicole, dat is Peter Kuipers. Dus er is wel degelijk een verbinding, een samenwerking tussen Sanicole en deze B-17. En hier komt dan op, de motoren verwerkt in brand. Dus rook, dames en heren, speciaal te leren van alle vrijwilligers die zich inzetten om het vliegtuig terug te maken. Maar ook vooral hier wat alle
bemanningsleden die het leven hebben gelaten tijdens de Wereldoorlog 2 bij het opereren van deze B-17 bommenwerper. Mooi eerbetoon van Sanicole. En hier gaan we voor de nationale het luchtruim van Captain Theo voor de solo-demonstratie van de deze F-16. From the B-17 Flying Forces and the F-16 from the Royal Danish Air Force. Nog heel snel. Dat ze nu in de vrije tijd in de weekends gaan springen. Voilà, dan zijn er eerst 3 al uit. Het is een vrij korte vrije val op 6000 voet, dus 6000 of 4800 meter. Een zeer korte vrije val, snelle opening van de parachute. Het is een parachute van het type Silhouette 230. Zoals je kan zien, is een rechthoekige parachute. Tegenwoordig is het allemaal zo. En dat geeft, het symboliseert eigenlijk ook een beetje zo het hartstikke als je het over van hebben die nu het commentaar van hier voor de SkyHawks. Welcome to the SkyHawks and Black Devils performance here. I'm Captain Devin Gorman, the Public Affairs Officer for the Canadian Air Force's parachute team, the SkyHawks. I have the pleasure of narrating the performance as they conduct their parachute demonstration for you today. Since 1971, the SkyHawks have conducted parachute performances in Canada and abroad, demonstrating professionalism, dedication, and teamwork of your Canadian Armed Forces. This season, we're very proud to have team members from all elements of the Canadian Armed Forces, the Canadian Army, the Royal Canadian Air Force, and the Royal Canadian Navy. Left of the show, we see several of our SkyHawks already out of the aircraft, deploying their signature Canadian flag cannons. We can see that those 3 jumpers over there are deploying the Canadian flag. 450 square feet in size with 25-pound weight attached to make sure that it remains flying true. The 3 jumpers in that formation are Captain Jaeghere from Lake Quebec, Corporal Benjamin Barrett from Kingston, Ontario, an air traffic systems technician. And on the bottom, Sailor First Class Marcel Morel, flying the flag. He's a clearance diver responsible for explosive ordnance disposal on land and at sea.
Our canopies have a forward speed of about 18 knots and a rate of descent of 1,000 feet per minute. The formation flying right in front of you now, making its way towards right of show center, is what we call the Canadian T. The jumper on the top climbs down the line to the jumper in the middle, and they fan their canopies into that side-by-side formation, dragging along that jumper on the bottom with the flag. Gently turning towards the drop zone now for their final approach. Still in formation, just a few hundred feet off the ground. Breaking apart, and as they come into land, please give it up for our two-stack flag and our Canadian team, the first formations of today's demonstration. Barrel rolling now, both jumpers spinning around the other. Pulling those canopies back up again into a knife edge, that way they can cut through the air faster, making their way over to the right side of the drop zone. And now butterfly into a downplane towards the ground at 55 miles per hour, exploding hard. Please give it up for our AeroSPARX team. To show you the next formation of today's demonstration. While on that three-stack, the jumper on top is powered in formation, and all of them are able to communicate with each other and decide what they're able to show for you today. It appears that three-stack starting to compress, the top, or the middle jumper and the bottom jumper coming together. And Corporal Jasmine Jock is just flipped completely upside down. Imagine what it feels like to be dragged through the air, upside down. Now Master quickly breaking away, the remaining two jumpers in a downplane towards the ground at about 60 kilometers an hour. The speed excellently highlighted by the smoke trailing behind them. How low will they go? Breaking it apart now. And they'll make their way towards the drop zone for their landing. And as they come to and as we can see, cutting off the second class, Guthrow maneuvered their way, a qualified borderman, and one of our team's jump masters responsible for dispatching the team from the plane. A special note about Master Corporal Trevor Nealon. Today's jump here for you in Belgium at Sanicole is his 1,000th jump of his career. Please give it up for our Candy K. Our last three jumpers in that three-stack making their way towards the drop zone. When the team was founded in 1971, we used the usual round canopy parachutes you may be familiar with from airborne operations, but in 1977 changed to the ram air square canopies that you see in today's demonstration due to the greater controllability while allowing for the type of performances you see today. And now breaking apart, coming to the land, please give it up for our three-stack. Dat in dit mooi ook een paar kan droppen. Dus we zeggen onze nieuwe Airbus A400F. Komende van de 15e week, de 20e smaldeel gestationeerd, de België dus ook gestationeerd op het internationale luchthaven van Zaventem.
En zoals je denkt, ik kan dus paradroppen, het is een groot toestel, het kan 116 volledig geëquipeerde paratroopers aan boord nemen. Dat is al heel wat, dat wil zeggen, al met al hun materiaal. Dus die hebben allemaal ongeveer 20-25 kilogram aan materiaal bij en dan met 116 man. Maar hier is het eerste doorweg van de Aviation Atlas. It's fast and it's majestic. Ladies and gentlemen, the A400M Atlas from the Belgian Air Force. 8 of these 400 are based in Belgium, one of which belongs to the Air Force of Luxembourg. Now they're considered game changers in terms of capabilities. They're used for both strategic and tactical transport across the world. Now it's larger than the C-130 Hercules, carry bigger, heavier loads over longer distances, and it can do speeds higher thanks to the revolutionary Eurofighter Typhoon turboprop engine. Aviation is een Belgische luchtmacht in gebruik gekomen te vervangen van onze welgekende zeer moderne Hercules toestellen. Die waren echt al het einde van een leven, zou ik maar zeggen, en uiteindelijk vervangen door deze A400 Atlas. Het toestel dat eigenlijk dus gehaald is aangekocht als tactisch transporttoestel, is ook weer natuurlijk iets groter. Maar hij kan in totaal tot bijna 40 ton aan materiaal worden vracht meenemen aan boord van dit toestel. Een zeer grote ruimte, want zelfs de helikopter van natuurlijk de palm is goed naar beneden gehaald worden, maar de helikopters en zelfs de mensen die zo erin passen. Now Chris, I'm not exactly with math, but this thing can travel almost 8,000 kilometers, so maybe it can come all the way to Canada without having to stop. Absolutely. Maybe I can ask him for and go fly to Canada one day. So. You could just hitch a ride. That's my previous boss. See if I can get a ride. Now they came out with the fast. A training flight, something like training flight. Yeah, sure. I support this. Oké, ze simuleren hier eigenlijk een klein beetje een tactische landing. Dus van hoog aanvliegen op het kleine afweergeschut te vermijden. Op dat, ja, normaal is het ook niet doorzakken en landen natuurlijk, maar dat is natuurlijk niet mogelijk. Dus hier wordt het namelijk als je wilt, hier op het stand, en dan is het snel. Ik denk dat voorbeeld van onze vooral onze operaties in Afrika, waar vele van die landingsbanen uit zand en gissen bestaan, vandaar dat er zoveel winnen zijn en ook onder lage. Maar geen demopiloot. Vandaar dat ook vanuit de Luchtmacht uit restricties hebben gekregen in helling, de hoek tussen boven draaien en verwijderen. Vandaar dat ze dus hele grote bochten moeten uitvoeren om zich terug voor te stellen voor de volgende doorvlucht. Ja, ik moet natuurlijk al zodat ik de piloten voorstel, ik kan ze alle vier voorstellen, want ik weet natuurlijk niet wie van de anders moeten blijven in kleine vleugel. Dat gebeurt natuurlijk, het is echt blijft het technisch plannen in het gebeurt bij het opstellen van een vliegtuig aan. Moet ik helaas de formatie kan het maar even teruggaan en zo aan de tak van mij dus een aanvalsformatie wordt ook sommige termen en fluid formation genoemd. De ThunderTigers. Volgens mij is dit dan en de Tigers. Een hele mooie competitie die we hadden tussen onze twee smaldelen. Is nog altijd zelfs bestaande.
We gaan eerst onze Tigers laten passeren aan de leider van de formatie, is de commandant-vlieger Jonas Jani Latta. Hij is in de Zwalde gekomen in 2014. Hij is nu dus de leider van de Tigers, leider de ThunderTigers. Hij heeft meer dan 1000 vliegen. Natuurlijk de voorstelling begint, dan is het voor ons toch de micro's afsluiten, want het maakt enorm veel lawaai. De Eurofighter. Eigenlijk, het is een wat dan is het, dat is een man dus. Hetzelfde piloot die met deze poort aan het werk gezien hebben met zijn T6 Hardfighter. Een gelijkaardig toestel, wat een gelijkaardig qua opdracht natuurlijk, is ook een opleidingstoestel, maar dit is een Boeing Stearman. Zoals dit, een tweedekker, gebouwd in de jaren 30 en 40, of ontwikkeld in de jaren 30 en 40. Meer dan ongeveer 10.000 exemplaren werden gebouwd van dit type toestel. Dit is een Stearman. It played a really important role in preparing allies in the run-up to liberation. Quite pleasant to fly, I was simply telling you, with excellent flight characteristics, and out of thousands of these were built. This is a Model 75. It's an American biplane formerly used as a military trainer. And these were built during the 30s and the 40s, so they are older aircraft. Now they were originally built by Stearman aircraft, which is a subsidiary of Boeing. Maar na de oorlog, want die toestellen waren altijd luchtmacht werden en er werden ze meer gebruikt als in de sportvliegerij en ook in de landbouw als sproei. But also of the sacrifices that were made by those who took part in Operation Market Garden. Their motto, lest we forget, those who gave their lives for this country in the pursuit of freedom. Oké, komen we van de hoek van 45 graden als we daar te gaan opgevoerd, zodat we de onderkant van het toestel mooi kunnen bewonderen. En waarschijnlijk zullen ook de bovenruim open, de deuren geopend zijn.
grote ruimte, bijvoorbeeld, ja, het is ook een zware bommenwerper. Die ver in het Duitse grondgebied, dus binnendringen en daar zijn later op de doelpunten lossen. Battle Battle Memorial Flight is, zoals de naam al zegt, het is een organisatie gestuurd uiteindelijk maar deel uit van de Royal Air Force, die in wezen is opgericht om alle slachtoffers, luchtvaartslachtoffers dat bij deze meer gespecificeerd tussen 1914 en 1 toch te eren. En daarbij vooral ook de mensen die tijdens de Tweede Wereldoorlog gestorven zijn, op deze te eren met voorstellingen in Vlucht, zoals deze Lancaster, maar ze hebben ook nog de Spitfire, Hurricane en andere toestellen. Maar onze aandacht gaat naar deze Lancaster. Two continents working to make Now it's been a very busy year for Team AeroSPARX and you've been all over the world. Tell me a bit about some of the displays that you've performed so far this year. Well, our year started with the most exciting show we've done at New Year in Massachusetts. It was the largest firework display, I think, in history. 100,000 shells over 12 minutes. A little bit crazy, the front of the sky was full of smoke, no one could see the finale, but we opened that show. We then went on to the big horse race in Milan, in Dubai, and then we opened and closed the Jet Grand Prix. So it was a pretty amazing start to the year. Indeed, what you are seeing is 4 years of hard work. Richard bought the aircraft in various different parts, and then developed the engine, developed the wings, developed the tailplane, developed the rudder. But then they wanted more power, more thrust. We pushed the piston engine as far as we could, so the only thing to do then was to bolt 2 jet engines to the side of the aircraft to give the aircraft more thrust. Yes, and the 3 engines together produce 1,700 pounds of thrust, which is around about the same as the aircraft weighs, so we'll see later on in the display, this jet pits can hover. The jet engines will use 60 litres of fuel in the next 10-minute display. The aircraft will reduce in weight quite substantially during the display. So the moment Richard is making the aircraft lighter, so the aircraft will be able to hover at the end of the display. Now, Richard is enduring some quite extreme forces, anything up to 6 times the force of an atom. Normal harnesses aren't sufficient. Well, ladies and gentlemen, this is PC-9 from the Civilian Air Force. First time in Belgium. So this PC-9 aircraft are based at, I'm going to try to say this, Chris, Hechtel-Eksel. Maar dat is Jaeghere wat Kirky. What's Chris said? K-R-K-Y. No, no, Y. It's located in the southeast part of Slovenia. Now the airbase is a hub for flight training, maintenance, and commercial activity for the Slovenian Air Force. Wel, als je het zo hoort, zoveel schilderingen naar afgaan op het geluid, je zou denken, want het is een PC-7. Wel, dat was de basis, maar dit is wel degelijk een PC-9. Gebaseerd op het concept van een PC-9, maar toch niet hetzelfde toestel.
centraal zonder gebruik en luchtklem, dus niet eerder zoals we dat ook. En hij heeft ook een ander type schietspullen, wat het inderdaad ook in het is uitgerust met schietspullen. Vooral gebruikt voor het opleiding van militaire piloten, dus daar van als we willen leuk, maar het is wel ook zo dat we opleiding van militaire piloten. Welcome to the International Sanicole Airshow, where we present here on Salter Down flights. Salter maakt zich klaar om u een spectaculaire show te brengen. In the sky will be Major Lancaster. While Salter demonstration pilot Major Jaeghere will perform the flight safety officer duty, all the music sergeants and I will present show as Salter Media and Public Relations Officer. Salter pilots on the radio. To be in Belgium, we will perform our demonstration flight with great pride. Wij zijn blij want wij in hier te zijn. En zijn woord om de Salter presentatie te brengen. En zo werd in 1957 al een eerste patrouille onder leiding van de major op Meteor, de Achternos. Maar deze onze aan terug naar onze bedoelde rechtsvoorgaan. Naar ons toegelicht voor het volgende met de stuurpatiënt die was een gisteren looping in een slaapformatie. Om Supermarine dus, om de slaapformatie te leiden en over hier de handen achter te leiden en de tweede die niet aan zit. Die niet in de vleugel van 1, maar in de vleugel van nummer 4.
De aangerops initiatief tot Meteor zijn dan in 57 overgeschakeld op Falcon Hunter en werden in 1958 officieel herdoofd tot Rode Duivels. Bij het verdwijnen van de Hunter met sommige initiatieven van piloten en instructeurs van het 5e smaldeel een nieuwe trio opmerkt, Jaeghere, vliegen op de SF-62 Marquette. Gezien het toenemend succes en onder het doel van enkele oudgebieden van de Rode Duivels wordt het team in 2011 herdoofd tot de nieuwe Rode Duivels. Maar hier komen we in informatie na de publiektoevoegingen voor een hard split. Zoals wat het voorstel zegt. We zullen waarschijnlijk ooit weer beschrijven, helaas, volgens de reden, of zijn ze niet uitgerust met een spoelsysteem. Dus we moeten wel eens hierbij van kort bij volgen. We zijn er een 2 en 3 die al daar op de bergen gehaakt geschreven hebben, maar dat kan nog niet uit. Mooi samen. Dus tot er. En dan gaan we allemaal weer terug naar links-rechts. Dan 2 en 3. Die zullen dan een crossing gaan uitvoeren en dan naar de ronde Wilkson-Soort. En de Wilkson-Zwaard. Oké, 2 en 4 laten terug gaan. Dan kijken we uit.
verbindingstoestel en de laatste vlucht dateert van 27 september 2007, dus ondertussen 17 jaar geleden. Now here we have an ex-Air Force Red Devil aircraft being flown by Bernard. Started to overheat. They put it down. It survived on the semi-frozen lake. And they revived it and put it on the lake 15 years later. In 1997, they recovered the aircraft from the lake and restored it. We spreken ook de naam uit P-40 Warhawk. De Warhawk is eigenlijk de algemene naam die gebruikt werd bij de United States Army Air Force en werd gebruikt in de ganse reeks van vliegtuigen. Maar er werden ook vliegtuigen overgemaakt aan de British Commonwealth en zelfs aan Rusland in een soort leningsprogramma. En even op de naam, de eerste P-40's werden Tomahawks genoemd, de versies B en C, en later werden ze Kitty Hawk genoemd. Dus het is een variatie tussen Warhawk, Tomahawk en Kitty Hawk. Now the airframe was largely intact. It was properly by the next few decades they restored the aircraft because the airframe was largely intact. They did restore it, they took it to New Zealand. Wow, and they converted it to a dual control trainer. Ladies and gentlemen, stand up and put your hands together for Captain Easter and the F-16 Fighting Falcon! Captain Easter is now exercising first maneuver, the Q&A. Launch now as speed traces a vertical. Make ready over the demonstration area. Maar toch, zodra ik wil zien in een unieke voorstelling van de Zweedse UH-60 Blackball. Aan boord de Master Sergeant Fredrik Lindberg natuurlijk. Vooral kennen ze in de film Blackball naam. Sweden has 15 of these highly capable helicopters
dat ze tegen mensen kunnen zeggen, speciale aandacht aan het publiek zit er niet speciaals. Dus hopelijk gaan die al meewerken om gisteren een speciale salute te geven voor zijn publieke demonstraties in de voorbije 2 jaar hier in Sanicole en de kleine vogel. En dus gebruik van de publiekmensjes, programmaboekjes, en zelfs telefoon, zet het licht op, zodat het zal misschien niet zoveel effect hebben met het daylight hier, met het daglicht, maar toch is werk. Ja, voilà, ik hoop dat rechts staat hier publiekmensjes. En dan zo en ik hoop wel dat in deze vlucht gaat wisten zeker het publiek kunnen aanschouwen. Dus blijven we aan het wisten en dank u wel aan het zonnegevoel. Hij zet de voorstelling op afzien, dus ambassadeur voor de Belgische luchtmacht en voor de Belgische defensie. That was amazing, you guys. Look at all those. Maar nu hebben we het privétoestel van een Belg, het is een Belgisch toestel, namelijk Chris van den Berg, die eigenaar en piloot is op deze Spitfire Mark 16. Dus het is een andere Mark, de Nederlands voor met de Mark 9. Dit is een moderne versie, de Mark 16. Wow, it's beautiful Royal engine sounds, combined with those crazy, the gorgeous Spitfire has been a star everywhere. Aviation entrepreneur Chris Ventiver. This is 2018 people to Belgium from Canada. Chris is also a patron of the surprises? Not that I know of. but you never know. But you know. There it is. Here they are again. And that, ladies and gentlemen, is why International Sanicole Airshow is
Canada, aka Pippy. Pippy works full-time in the flying squadron in Bayonne at the same time as a flight instructor on the F-18 Hornets. Second pilot, Tactical Quattro, responsible for the Secretary of Information. Sanicole was Captain Pilatus, and then alongside Mac, flying his sixth and final season with Pilatus. It is also for him the last international air display